Laat je doen. Ik had het 5 gepakt. Ja. Die tattoo mask. Maar ik had hem ook net in mijn hand. Oh, hier misschien. Je moet dat zo. Super. ¿Quieres acá? Ja. Alles wat je doet, hebben stof. Hey, zie, hallo.
Rumanantur, Bombini, no Santo Sacrifício de Missa para Awe, já domingo 26 de setembro de 2021. Me chamo Bombini na pastor Charles, que atualmente está vivendo na Wechel. Pastor Charles está vivendo na Rotterdam e basta envolver com a comunidade antiana na Hoogvliet. E nós estamos contentes com a ausência de pastor Jansen. Ela estava disposta para a celebração aqui para nós. Me chamo Bombini também nos acolhido Miro, nos brother Rangel, nos servidor na riba altar Kiran e René. Também bom menina God's Sing Generation que avelo deleitanos com a música. Bom menino. Romana nós sumamente contente com o bispo depois de rueda de prensa de semana passada a tomar decisão para suavizar algum de medidas para o Covid. Assim ave nos por canta e celebrar a maneira que nos costuma com coração cheio de alegria e de uma maneira festiva. Na nome de nossa comissão e werkgroep de missa na Tilburg, no papiamento, nós desejamos cada de vós uma celebração com de devoção. Em nome de Tata, de Hijo e do Espírito Santo. Amém. Graças do Senhor Jesus Cristo, amor de Deus e comunhão do Espírito Santo seja convosco. E com o Espírito. Goedemiddag. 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 Ah, mooi, fijn. Heel fijn. Goed om elkaar weer te treffen. Elke Eucharistie is een feest. Het is een feest, want Jezus zelf is al een feest. En zo roept hij ons telkens weer feest met hem te vieren. Want hier in de kerk mogen wij telkens dat levend herinnering aan de eerste dag van de dag waarop Jezus uit de dood is opgestaan. Dan mogen wij telkens weer vieren, hier samen met brood en beker. Maar ook met het woord. Het woord van God is zo sterk en krachtig is. En dat woord wil Jezus tot ons vandaag spreken. Want als Jezus de waarheid gaat spreken, dan is hij niet meer welkom bij iedereen. Nou, als wij hier bij elkaar komen, het is juist omdat wij dat waarheid willen horen. Zodat het in ons ook vrucht kan dragen. En goede vruchten. Aan het begin van deze viering willen we dan ook in een licht gaan staan. Want dit is een heilige plaats. En als je op een heilige plaats komt, wat doe je? Je neemt je schoenen af. Want dit is een heilige plaats. En daar ga je daar staan. Dat willen wij doen door te bidden om vergeving. Aan het begin van deze viering. Zo nemen wij onze schoenen af. Want ik kom op een heilige plaats. Mi Romana, lasciamoci confessarnos picana, para nos poder celebrar na una manera digno e mistoriana, sagrado di nos fei. Para confessar a Deus Todo-Poderoso e diante di tu aqui presente, come apenas tanto, para pensamento e palavra, para lo que me hace y aquella sin hace, a mi gran culpa, que se evitaron la Virgen María, tu Padre Santo, y vos, mi humana, examina, Senhor nosso Deus. Maravilhoso e poderoso por mostrar-nos misericórdia, perdonar-nos pecados e levar-nos na vida eterna. Amém. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós.
Laat ons bidden. Goede God, gij kent geen aanzien van persoon en gij sluit niemand van uw liefde uit. Blijf ons voor ogen houden dat echte liefde altijd rechtvaardigheid veronderstelt. Geef dat wij ons niet beter wanen dan de anderen en het goede herkennen dat buiten ons geschiet. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon en onze broeder, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God in de eeuwen der eeuwen. Amen. Wij gaan zitten. Promé lectura. Dengue tempo ya, Señor Abba de Unubia. Papia com Moisés, e pone parte de espírito que ela dune, riba e 70 anciano na. Ora espírito Abba riba nan acai den trans profético. Depois de aqui, nós os demais. 12 e 70 anciano nan kutabata rebelista, Eldad, Medad, a queda atrás do acampamento. Espírito abariba nang tambe e na cai de trans profético do acampamento. Muito homem a correr puraba e conta Moisés. Ela bisa, Eldad, Medad, a cai de trans profético do acampamento. Josué, Judinum, por de Yong adrenta den serviço cerca Moisés, avisa riba esse. Shong,
Tahanang dihasi e kose. Moisés abise, pa kiko bota tuma parte pa mim. Mareta hinter pueblo de Senhor a caída em transprofético e mareta riba nang tur Senhor apone su espírito baja. Palavra de Deus. De dos lectura. Romanan. Agora, bolso cotarico tende. Llora e grita para a desgraça não colobira baixa riba bolso. Bolso riqueza lo para putri e mot lo come bolso paia não bonita. Bolso ouro e prata ta perde tur valor, não frus lo acusa bolso e queima den bolso carne maneira candela. Bolso ajunta riqueza, agora que o mundo está chegando na seu fim. Tende, e pago que o bolso aquele sem duna e obreiro não, a cosecha para bolso, tas clama contra bolso, e Senhor Todo-Poderoso atende e reclama. Durante bolso vida aqui no mundo, bolso adjojo de luxo e prazer, come de maneira bestia de cria guardar, e até agora dia de matança a llega. Bolso a condenar e matar gente inocente que não por resistir. Bolso. Palavra de Deus. Señor sea con vos. Proclamación del Evangelio de Jesucristo según San Marco. Un día, apóstolo Juan avisa a Jesús, Maestro, nos miraram gente a sacar demonio den bom número. Nos apurba stop aí. Pasobra e não pertencer na nos grupo que está seguindo. Jesus a contestar, não stop aí. Nenhum gente não pode assim milagre de mim, número e papel malo de mídias depois. Isso que não está contra nós, está na nosso favor. Quem que do na bolsa glass de água para beber, para sobra a bolsa está pertenecendo a mim,
lo no queda sin anya su recompensa. Esun copone undi e chiquito nang aki kuta confiado en mi cae en peca, lo ta miho per si mara un piedra di molina rond di su garganta e tire na lamam. Si tabo man tapone bocae den peca cap e kita avo. Miho drenta vida eterno mancaron cu bai tirad infierno cu dos man. Dene candela cu non sta pagam nunca. Se tabo pia tapone bocae den peca cap e kita avo. Miho bodrenta vida eterno cu bai tirad infierno cu dos pia. Si bowo tapone bocae den peca ranke saka af. Miho bodrenta reino di Dios cu un wowo so cu bai tira avo den infierno cu dos wowo. Enan e bicinan cu ta come corpa di gente no ta muri e candela no ta paga nunca. Palabra di Señor. Gaan zitten. Kijken waar ligt de microfoon. Dankjewel. Ben ik wel te verstaan? Nou, fijn, beste mensen, dat u hier bent. Samen vieren we Eucharistie. En goed dat u met ons meevieren vanuit uw eigen huiskamer of uw eigen kamer. U ligt misschien op bed of misschien zit u zo wel lekker in een bank. Misschien wat koffie te drinken of thee. Fijn dat u toch met ons meeviert. Het is goed om samen Eucharistie te vieren, want het is ons leven. Eucharistie vieren. Het is ons leven. Dat is het enige wat wij hebben. Los van Eucharistie hebben we niks anders. Wij hebben Eucharistie en Jezus. Zoals ik altijd zeg, nu zijn we nog onderweg naar het eeuwige leven. Maar wij mogen al de woorden horen van het eeuwige leven. U bent nog onderweg zijn. Wij zijn nog niet daar waar wij zullen zijn. Maar wij mogen al horen. Wij mogen al het hemelse brood hier ontvangen. Terwijl wij nog op aarde zijn. Terwijl we nog onderweg zijn naar onze hemelse paradijs. Mogen wij nu al delen aan zijn brood. Deelnemen aan dat prachtige, geweldige maaltijd. En wij mogen al proeven wat het is. Zoals de Bijbel zegt, proef en zie hoe goed God is. Hoe goed is de Heer. En dat doen wij hier met elkaar. Want als wij hier komen, willen wij naar hem luisteren. En zoals ik aan het begin zei, hij wil de waarheid vertellen. Hij wil de waarheid voor mij zeggen. Hij wil dat ik het hoor. Want dat doet mij goed. Daarom noemt hij mij vriend. Want een vriend mag de waarheid wel zeggen tegen een vriend. Een leerling en een meester, dan is de relatie anders. Want de meester denkt, nou, als ik dat nu zeg tegen mijn leerling, nou, dan krijg ik misschien zijn vader zo. En dan wordt de vader boos. Als ik dat nu ga zeggen, dan wordt de moeder misschien boos dat ik dit heb gezegd. Dus ik ga dat maar niet zeggen. Ik ga het een beetje masseren en ik zeg de waarheid niet. Maar u bent mijn vriend, dus ik mag het wel zeggen. En dat doet Jezus ook. Ik noem u geen slaven meer. U bent mijn vrienden, want ik mag het zeggen. En u mag het ook tegen mij zeggen, zei de Heer. En daarom heb ik ook dikwijls ruzie met Jezus. Omdat ik het wel mag zeggen. Als ik denk van, nou ja, Jezus, kom dan even op. Want dit snap ik allemaal niet. Waarom doet je me dit nou aan?
Dan mag je toch even tegen hem zeggen. En dan vindt hij het ook wel goed, dat weet ik zeker. Dat ik het tenminste zeg. Als ik ergens niet goed, ik voel me daar niet goed in, dus dan zeg ik het tegen hem. Dan weet hij dat ook, hoe ik me voel. Want dat wil hij wel weten, hoe zijn vriend zich voelt. Bij dit of bij dat. En dat komen we hier doen samen in de Eucharistie. We krijgen zijn woord. En Jezus neemt telkens weer dat risico om zijn woorden in mijn handen te leggen. In onze handen te leggen. Om zichzelf in onze handen te leggen. Dat is een groot risico die Jezus neemt. Zijn hele leven legt hij op onze handen. Wij, kleine mensen, zondaars. Mensen die alles van hem verwachten. En hij waagt om zijn woord in mijn hand te leggen. Dat is toch een teken van een grote vertrouwen in ons. Ik vertrouw en ik heb jou nodig, blijft hij zeggen. En daarom leg ik mezelf op in jouw handen. Het kan mij niet schelen of je handen nou schoon zijn of vuil. Ik leg mezelf op jouw handen, in jouw handen. Want ik vertrouw op jou en ik wil jou, ik heb je nodig. Want ik wil deze gemeenschap tot een bloeiend en een boeiende gemeenschap maken. Hè? En dat wilde hier eigenlijk voor onze gemeenschap hier. Er zijn mensen die hier hard voor werken, hè? Achter de scherm. Ik kijk hier maar naar de jongens, nou ja, het zijn meisjes, sorry. Nou, ik kijk hier naar de meisjes, hè? Dat ze telkens weer hier zijn. En ze doen het gewoon alsof dat de gewone dingen van de wereld was. Zo gewoon is het ook weer niet, hoor. En ik kijk naar alle mensen die dit organiseren. Ik voel me altijd, als ik een viering ergens moet doen, dan voel ik me niet zo goed. Ik sta daar zo'n beetje met twee gevoel. Want ik denk van nou, ik kom maar en ik ga voor in de viering en dan ga ik weer weg. Terwijl er zijn mensen hier die de hele week, 2 weken, 3 weken bezig zijn. Aan het organiseren, aan het bellen, aan het repeteren, aan het doen. Ik vind het toch fantastisch dat er mensen zijn die op die manier vlees geven aan het woord van Jezus Christus. In onze tijd, hier, in onze maatschappij. Dat er nog mensen zijn die opstaan en zeggen, God, u hebt mij dit gegeven. Ik neem het met beide handen. Ik heb geloof van mijn ouders gekregen. En dat geloof heeft mij goed gedaan tot nu toe. Ik heb wel tegenslagen gehad in mijn leven, maar dat definieert mij niet. Die tegenslagen. Maar echte definitie ligt in Christus, zegt Paulus. Ik leef niet meer, hij leeft in mij. Want ik ben in Christus. Dus in Christus, daar ligt mijn echte identiteit. En dat is wat mij de beste definieert. Niet dat ik 2 auto's heb en een huis. Niet dat ik stukken grond daar heb. Niet dat ik dit en dat en dat en dat. Ik ben secretaris hier, ik ben pastor daar, ik ben priester daar, ik ben dit hier. Dat definieert mij niet. Dat zijn gewoon dingen die komen en gaan. Wat mij echt definieert is dat ik in Christus ben. Ik ben van Christus. Christus heeft een stempel op mij gedrukt. Ik claim je, zegt de Heer telkens, ik claim je voor mij. Want je bent de mijne. Je bent de mijne. En ja, als je denkt van, nou ja, Jezus, je kunt me wel wachten. Ik zoek mijn eigen weg. Want je bent toch een vrij mens. Doe jij dat maar. Ik doe dat niet. Ik, mijn medebroeders, en zoals we hier bij elkaar zijn, hebben we voor hem gekozen. En daarom blijven we hier komen, elke zondag. Omdat we weten dat hij onze hoop is. Hij is onze toekomst en hij is voor ons het leven dat geen einde heeft. In heel veel uitspraken in de Bijbel zien we heel veel tegensprekingen, tegen dingen die met elkaar niet zo goed passen. Die niet zo bij elkaar horen. En dat is ook niet zo vreemd, want dat zijn wij ook eigenlijk. Wanneer wij één ding zeggen en andere dingen doen. Omdat de apostelen iemand niet kunnen genezen en
bij iemand de kwade geesten kunnen uitdrijven, dan voelen ze zich een beetje wat klein bij Jezus. Nou, afgelopen week, of 2 weken geleden, werd het gesproken over Jezus die een kind in het midden nam en dan zette dat kind in het midden. Nadat ze een heel flink discussie hadden gehad over wie de grootste is, wie de beste is, wie de mooiste is, wie de eerste is. En Jezus zegt, dat moet niet zo zijn bij jullie. Dat moet niet zo zijn. En daar ben ik van overtuigd. Als wij los van die vraag, als wij die vraag opruimen uit ons leven, wie de beste is, wie de mooiste is, wie het voor het zeggen heeft. Als wij dat vraag weg of opruimen, dan komt heel veel gelovig energie los bij mensen. En dan kunnen de mensen ook vragen en levensvragen durven stellen. En dit wordt dikwijls geblokkeerd door de vraag naar wie de beste is, wie de grootste is, wie het voor het zeggen heeft. Wie is de pastor, wie is de bisschop, wie is de paus? Hij heeft het allemaal voor het zeggen. Maar als wij dit vraag een beetje opruimen en dan vanuit gaan dat wij allemaal de kinderen van één en dezelfde vader zijn, dan komt heel veel gelovige energie los. En dan kunnen de mensen gaan praten, want wij zijn allemaal kinderen van één vader en kinderen van één God. En dat God is groter dan onze hart. 1 Johannes 3. God is groter dan onze hart. God is groter dan een gestructureerde kerk. God is daar groter van. En daarom kan het ook buiten onze eigen kring gebeuren. Want de leerlingen van Jezus, die zien iemand in de naam van Jezus andere mensen genezen. Duivels uitdrijven. En ze ergen zich daar aan. Want ze denken, hij hoort niet bij onze club. Hoe is het dan mogelijk dat hij zich op de naam van Jezus beroept? Hij gaat de naam van Jezus roepen en hij doet dit en dat gebeurt. Hoe is dat nou mogelijk? Ze zijn boos. Dat kan niet. Jezus, we willen hem stoppen. Zeg het tegen ons. Zeg het gewoon. We gaan hem stoppen. Want hij komt niet uit onze kring. Uit onze klik. Uit onze gemeenschap. Uit onze familie. Uit onze buurt. Nee, dus groepsdenken. Groepsdenken, mentaliteit. Dat is funest. Echt funest. Voor de ontwikkeling ook van onze geestelijke leven. Want hij hoort niet hier, dus hij mag dit niet doen. Maar hij beroept zich op de naam van Jezus. En dat gebeurt. Wij hebben de geest van God ontvangen. En dat is de grote wens van Mozes op Numeri 11:29. Legde de Heer maar zijn geest op het hele volk. Zodat iedereen ervan kan profiteren. Wie ook bent. Zo positief staat Mozes naar Edat en Medad. Zoals wij lezen in het boek Numeri. Die ook profeten zijn en die profiteren in de kamp. Mozes zei, nee, stop ze maar niet. Maar mijn wens is dat de Heer eigenlijk zijn geest op het hele volk legt. Nou, wij hebben allemaal de geest van God ontvangen. Met onze doopsel hebben we allemaal zijn geest ontvangen. We hebben nog veel meer dingen ontvangen. Genade op genade hebben we ontvangen. Door Jezus Christus, wij die zo ver weg zijn, de Bijbel, ver van elkaar waren, maar door Jezus zijn we heel dichtbij geworden. Dicht bij elkaar. En dat geest hebben wij allemaal ontvangen met ons doopsel. Nog eens met onze vormsel is het bevestigd. Dat geest leeft in mij. Maar hoe vaak geven wij de kans aan het geest? De geest van God, geest van waarheid, geest van kracht, geest van liefde, geest van warmte, geest van bescherming, geest van genezing, geest van. Dat is de geest die wij hebben ontvangen. En dat geest wil werken in mijn leven, in uw leven, in
ons leven. Maar de geest wil werken via mij, via u, via de ander. Wil dat geest werken. Waarom zeg ik dan wel, u bent niet van mijn groep? Jezus is wat ruimer dan zijn leerlingen. En dus ook dan mij, dan wij, zoals we vaak reageren. Jezus is blij met het goed dat de ander doet. Daar komt het op neer vandaag. Wees blij met het goed dat de ander doet. Sommige mensen willen alleen hun naam horen. Alleen hun eigen naam. Nou, die heeft die gedaan, wie heeft dat nou gedaan, ze heeft het weer gedaan of hij heeft het weer gedaan. Dus alleen zij krijgen een applaus. Hier en daar. Alleen haar naam, alleen zijn naam. Alleen hij doet het, alleen zij doet het. Waarom alleen jou? En als de ander het probeert te doen, dan ben je boos. Dan ben je boos. En wat wil je? Dan wil je naar het kwaad. Dan wil je naar de woorden gaan. En daar begint het al, hè? Het kwaad. Jaloers. Dan ben je jaloers en dan komt de rivaliteit. En dan komt concurrentie. Waarom dat concurrentie? Waarom dat rivaliteit? Is het nodig? Dit is tot tijdverspilling, mensen. Wij verliezen zoveel tijd door die soort dingen. Rivaliteit, concurrentie. Ik wil beter worden. Ik wil beter zijn. Ik wil alleen mijn naam horen. Telkens weer als mensen bij elkaar komen. Dat ze mogen zeggen, ik heb het weer gedaan. Je hebt het weer gedaan. Als de ander doet, dan is het al een probleem. Want hij kan niets. Hij kan niets goed. We hebben dat mentaliteit om altijd elkaar en mensen in hun hokjes te zetten. Mijn laatste interview in Veghel, toen vroeg dat jonge journalisten, wat voor priester bent je nou eigenlijk? Bent je nou een progressist of een ouderwetse priester, conservateur? Wat voor priester bent je? Ik zei, nou, waarom moet ik de ene of de ander zijn? Waarom? U hoeft dat niet. U wil mij in een hok plaatsen en zo in de krant gaan zetten, nou, dit is zo conservatief, zo progressief. Waarom moet dat nou? Moet dat nou eigenlijk? Ik ben toch een vrij mens, door mijn doopsel en door mijn vormsel heeft hij mij een vrij mens gemaakt. In Christus ook, niet zomaar vrij, dat hij van alles kan doen en nog wat. Nee, ik weet wel dat als ik in Christus ben, dan wil ik ook mijn levensstijl telkens aanpassen. Dat betekent nog niet dat ik niet telkens zo nu en dan wel val, maar ik sta weer op, omdat ik een ideaal heb en dat is Christus. En dat levensstijl wil ik ook echt zoals hij leefde, wil ik gaan leven. Ik probeer, maar het is moeilijk. Dus dat wil ik. Ik wil vandaag conservatief zijn, ik wil morgen progressief zijn, overmorgen wil ik weer anders zijn, ik wil vandaag geel zijn, morgen zwart, overmorgen bruin en dan blank en dan, ik wil toch alles zijn. Het moet toch kunnen. Nou, ik bedoel, waarom wil je me in een hokje plaatsen? En zo zijn we mensen, we willen elkaar in hokjes. Want hij zegt nooit iets goeds. Ah, je kent hem toch? Nou ja, dan komt hij weer, de lange, donker pastoor. Oh, dan komt hij weer. Nou ja, hij is zo. We kennen hem. Hoe luister je nou naar hem? Ja man, dat je dat nog niet kent. Nou ja, we weten hem. Hij zal het dit en dat nog zeggen. Dus hij hoort bij die. Dus laat hem daar zo. Laat hem maar lekker praten. Pastoor, als je klaar bent, dan horen we wel. Dan gaan we weer naar huis. Nee hoor, nee. Jezus zegt, open je armen. Open je armen. En wees blij voor het goed dat de ander ten deel valt. Wat de anders doen. Wat de ander doet. Het goed dat hij doet. Het is zo belangrijk dat hij het doet. Dat zij het doet, dat goed. Wees dan blij. En hij begint met zijn leerlingen zelf. Als je leerling van mij echt wil zijn, want straks ga ik terug naar mijn vader. Deze dingen moeten jullie wel leren. Want dan moeten jullie doorgeven aan andere generaties. En dat is ook de vraag aan ons. In de kerk. Dus wees blij met je broeder, met je zuster. Wat hij doet, wat zij doet. En de paus verwoordt het wel heel goed in zijn encyclieken. Fratelli tutti. Wij zijn allemaal broeders en zusters.
van elkaar. Dus dat rivaliteit en dat concurrentie en dat dingen. En laat het los. Laat het los. En laten wij van onze gemeenschap hier in Tilburg, van deze gemeenschap, een levende en boeiende gemeenschap maken. Dat deze kerk helemaal toch vol wordt. Omdat wij het verkondigen, mond tot mond. Dat mensen weten dat hier wordt het woord van God gedeeld. En dat hier is de geest aanwezig. Niet in het gebouw, maar in de mensen die deze plek bezoeken. Elke zondag. Dat wij op die manier ons best proberen te doen telkens. Zodat straks dit hele plek vol wordt met koorleden. Dat kan. Maar ook de hele kerk vol wordt. Dat wij mogen zingen, dat mag weer. Dat wij mogen klappen, dat mag weer. Dat wij blij mogen zijn. Niet staan en luisteren en wachten. Dat is geen kerk. Dat is geen kerk. De kerk, mijn kerk, zoals ik het zie in mijn geloof. Dat mijn geloof is een blije geloof. Het is een blije geloof. Want onze Heer is een God van blijdschap. En daarom zeggen ze dans, dans en doe maar met... Nou, dat is een oud lied, maar ik zing het nog. Nou, waarom dan niet? Omdat ik het gewoon leuk vind. Dansen voor de Heer David gedaan. Ben ik nou groter dan David? Nee. Nee. De Heer heeft mij gekozen, heeft u gekozen en heeft u gezonden. Dat u gaat en dat u vruchten mag dragen, 100-fout, 1000-fout en voor verder en verder en verder. Ik kan hier uren over spreken, maar ik wil nu hier stoppen. Als u het goed vindt. Anders ga ik verder. Mogen God ons daarin steunen en mogen de geest van God die in ons woont, ons blijven zegenen. Laten we dat bidden. Barmhartige God en Vader, u woont in de harten van uw mensen. Maar u wil dat wij naar elkaar omzien. U wil dat wij uw kerk opbouwen. God, wij hebben het moeilijk gehad de afgelopen 1,5 jaar. Het was niet makkelijk voor velen van ons. En misschien wel voor ons allemaal. Niet naar de kerk kunnen komen, niet kunnen zingen, elkaar niet kunnen zien. Maar op een of andere manier hebben we toch altijd geprobeerd om er voor elkaar te zijn. Ook al was het maar voor het gebed. Gebed, bidden voor elkaar, zo elkaar steunen in moeilijke tijden. Velen van ons hebben misschien een werk verloren. Velen van ons zijn zieker geworden. En nu nog steeds misschien. Velen lijden onder depressie en allerlei kwalen. Vader, wij vertrouwen op u. We hebben niemand anders dan u. Wij leggen al onze zorgen, al onze vragen, al onze twijfels, al onze problemen leggen wij in uw handen. En wij danken u alvast omdat we weten dat u ons zal zegenen. Ver meer dan wij vandaag vragen. Laat uw geest over ons komen. En laat dat geest in ieder van ons rusten. En vooral in onze kinderen. Dat het geest een geest van kracht mag zijn. Maar ook van bescherming. Een geest van liefde, warmte en vrede. In Jezus' naam bidden wij. Amen. Mag ik u dan nu uitnodigen zo ver mogelijk te gaan staan. Het geloof belijdenis. Mi tacere den Dios, stato de poderoso, criador de cielo y tierra, y en Jesucristo su único y uno Señor, que te concebí de Espíritu Santo,
Vai nascer de Maria Virgem, vai padecer mal de Pôncio Pilatos, não crucifiquei, ela morreu e não adere. Ela vai nel reino di un morto, e di 3 dias ela ressuscitará. Ela subiu ao cielo, e está sentada na direita de Deus Todo-Poderoso. De ela vem o nosso amigo de morto. E daquele Espírito Santo, sapiência católica, comunhão de santo, perdão de pecado, ressurreição de carne e vida eterna. Amen. We gaan zitten, bieden we de voorbeden. Tata bondadoso, na uma maneira admirável, me quer a pedir a tarde para toda a gente que sofre de pandemia rond o mundo. Também para nós enfermos em casa de cuidado de hospital, na casa especialmente, a tarde me pedir Tata para Joanik, Joaquim, Mike Anthony, Ryan Franz, Letícia Beaumont, Tyrell Pantefleck, Maybelline Gonzalez, Steve Requena, Stanley Van Eyman, também para mama que está pedindo para suyu. Para o Senhor por seguir drama, bendição ribanan, proteger nan, que o manam poderoso, que está implorar boa misericórdia, trazer alívio e consuelo de na vida, assim logra dia boa felicidade que está dando para sempre, no nome de Cristo Jesus. Ó Senhor, também nós estaremos a tarde para todos que acompanham a luna aqui, também especialmente para o Senhor, drama, sua bendição na abundância ribanan. Nós pedimos especialmente para Shadei Peters que acompanha dia 9, Senhor, queda cuida Shadei, drama, sua bendição ricamente ribaji. Tata, para não largar Shadei nunca na caia, nenhum momento conceder também tur esnanco ainda não abre no coração para a graça e descobrir boa presença de na vida. Ó Senhor, nós sabemos. Nós estaremos a tarde também para tur nós defuntos nanco abai nos dilante. Tata tem boa misericórdia riba tur esnanco amori. Laga bo angelan abre porta de bo reino panan. Ó Senhor, nós pedimos especialmente para Budi Martes, Lynn Martes, Rani Cecília, Ilona Weaver, Ivan Requena, Gloria Gonzalez, Orsini Gonzalez, também para Agnes Maria Frei, ano de seu falecimento. Também para Eileen Lodowica, também para Lúcia Coffee, que a faleceu na idade de 88 anos e está na Boneiro. Ó Senhor, nós desejamos hope e força na tua e família que aqui atrás, dando na alma sossego eterno e luz eterna, luz para sossegar na paz. Amém. God onze Vader, wij danken u voor deze dienst en danken u dat wij ook op elkaar mogen rekenen. Luister naar onze vragen. Luister naar onze gebeden. Niet alleen voor onszelf, maar ook voor de mensen thuis. Mensen die op onze gebeden rekenen. Mensen die niet meer voor zichzelf kunnen bidden. We vragen u, God, leg uw hand op een ieder van hen. Degene die ziek is, degene die kracht nodig heeft, degene die bevrijding nodig heeft. Toont u een goede God en Vader voor ons vandaag en alle dagen, tot in de eeuwen der eeuwen. Amen. En met de voorbeden sluiten we de dienst van het woord af. Dan gaan we nu collecteren. Denk ik wel.
La nostra romana, para no sacrificio porta agradable a Dios Tata Todopoderoso. Señor, bendigo tu humano sacrificio, alabanza a Dios y su majestad, y para nuestro bien en tu santa iglesia. Barmhartige God, mogen onze gaven voor u aanvaardbaar zijn en voor ons een bron van zegen worden door Christus onze Heer. Amen. Señor sea convosco. Alza vosso coração. Háganos grandes sí, Señor, nos Dios. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal, door Christus onze Heer. Hij, priester bij uitstek, die in eeuwigheid blijft, heeft gezegd hoe zijn offer moet voortleven. Hij heeft zichzelf aan u opgedragen als offer voor onze verlossing. Ons heeft hij bevolen voortaan dit offer aan te bieden om hem te gedenken. Als wij dan eten van dit lam dat voor ons is geslacht, worden wij geestelijk gesterkt. Als wij drinken van zijn bloed, dat voor ons is vergoten, worden wij innerlijk rein. Daarom, met alle engelen, machten en krachten, met alle die staan voor uw troon, loven en aanbieden wij u en zingen u toe vol vreugde. En verdad, Señor, ta santo, bota y cultura, razón de creación, que a salir for de bom man, ta alababo, pa sobra, pa medio de boiú. No Senhor Jesus Cristo, e pa força do Espírito Santo, por adonatur, criatura, vida, e bota santificar turcos. Nos está glorificado, para sobra continuamente, para reunir pueblo para o mês, asigna que foi caminha solo, para salir de caminha, e para drentana, para oferecer na majestade uma ofrenda sem mancha. Tapese, Senhor, nos rogamos humildemente, consecrar e oferecer aqui, que nos apatar para santificar para o Espírito Santo, para andar culpa e sangue
di boiu Jesus Cristo, que manda nos celebrar e mistoriana aqui. E para sobra e a nós que na tradição e mes a correr pan e grandecendo, ela lavabo, ela quebra e pan e aduna nosso discípulo penang bisando. Tuma, boso tu come di pa sobra e sa que ta mi culpa, quello ta entrega pa boso. E de mesma maneira, depois de cena, ela correu o cálice e agradecendo, ela volve ao lavabo e aduna nosso discípulo, dizendo: Toma, bolso tu bebe di je, pa sopra e sacita e cálice di mio sangue, il sangue di alianza nuovo e eterno, quello che trama pa bolso e pa hopi hende, pa perdão di pecado, hasi e saki, par che da coda riba mi. Laga nos professar o mistério de nossa fé. Então, pensei, vontade, recordando o sofrimento que veio a passar para nossa salvação e também sua ressurreição admirável e seu subimento na cielo e esperando alabas sua venida gloriosa na fim de tempo. Nós oferecemos o sacrifício vivo a santo aqui como prova de nossa gratidão. Tiramos besta riba e oferenda de boiu que passou morto a restabelecer-nos de boa amistade. Laga sua culpa e sangue fortalece-nos para assinar-nos protegendo seu Espírito Santo e formar corpo e espírito de Cristo. E mas por assim nos vira oferenda permanente para nos ganhar parte da boa herência, junto com o escolhido na primeiro lugar com a Virgem Maria, Mama de Deus, com o apóstolo e Martinão e tur outro santo. Para a intercessão, nós está contar de ganhar sempre por ajudança. E nós está suplicando, Senhor, para o sacrifício que a reconciliar-nos com o também trazer paz e salvação para o gente do mundo. Consolidar fé e amor de boa igreja durante sua passagem do mundo. Cuida-nos, Papa Francisco, nosso bispo Gerardus, colégio de obispo, gente clero e gente e pueblo que vou acanar. Escutar a oração de família que vou quer atrazer junto aqui de boa presença. Tata misericordioso. Alá benignamente cercabo turbo yunang na yunda kunang tabiba. Tu maden boreno nos rumanang defunto. Tu és nan ko abai fodi nos e amuri den bo amistad. Nos ta spera ku aya den bo reino tu junto nos por gozar eternamente de plenitude bo. Glória, por meio de Cristo, nosso Senhor,
den kende potaduna mundo generosamente tur loke tabon. Pa medio dice unto kunte ije, tur honor y gloria tato canabo. Dios está tanto de poderoso, de unidad en Espíritu Santo, de tu siglo di siglo now. Amen. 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 Unir den imensum Espíritu nos da reza con confianza y oración que nos ha recibido en nos divino Salvador. Nos date. Livra-nos de tudo malo, Senhor, e dona-nos por paz tendiana aqui. E dá-nos com boa misericórdia, para nos quedar sempre livres de pecar e proteger contra toda tribulação. Mientras nos estava a venida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, por avisa bo após não. Me talaga boso paz, me tá dando boso. Não mira nos pecados, sino fé de boa igreja. Cumprir com a palavra e dona-nos por paz e unidade completa. A bocota viva e reina dentro do siglo de siglo não. Amém. Paz do Senhor seja convosco. Como hermanos em Cristo, laga-nos deseja outro paz. Dichoso ta esnan que ta convidar na cena do Senhor.
Atai lamsi di Dios, puta kita picar di mundo. Corpo e sangue di Cristo vada me per vida eterna. Oración de comunión espiritual. Oh Jesús, mi Señor y mi Salvador, mi te estimabo, riba turcos y mi te desea de recibir de mi alma. Mi no puedo recibir de Santa Hostia, pero dentro de mi corazón de una manera espiritual. Oh Jesús, mi Señor y mi Salvador, bom venir de mi corazón. Laga mi brasabo, correnter mi alma y marrar mi nabo, cultur mi deseo, no lagami nunca separar for dibo. Amém. Als er kinderen zijn die komen hier, is sta hier. Voor kinderen die nog geen communie hebben gedaan. Kunnen komen voor een gebed.
Laat ons tot slot nog bidden. Gij zijt de gastheer, God, die ongevraagd ons toch genodigd hebt en eens te meer uw liefde hebt betoond. Laat ons nooit vergeten dat gij geen verkwikking brengt aan wie leeft in zelfgenoegzaamheid, maar dat gij hen verheft die hun heil van u alleen verwachten. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, want hij is God in de eeuwen der eeuwen. Amen. Tomaram me tem alguma participação, como que compartilhar com vocês. Na nossa celebração de 31 de outubro próximo, pastor Franklin Brigitta, pastor Judy Corsou, que está na Alkmaar, lo hasi missa para nós e ou nós lo acompanhamos com sua música. Rebedia aqui também a liturgia de Tour Santo e a celebração aqui nós também dedicamos especialmente na Tour Defunto que abai nos dilante. Passe missa para defunto por tomar contato com Elba e número de telefone de Elba por ele na última página de nos book de missa. Depois da celebração aqui nós temos feira de bolo, nós temos bolo de cachupete, coco, pruimo, chocolate, manteca, anassa, wortel e muito mais. O preço para bolo está começar na €2. Com a feira de bolo aqui, nós espera de por recaudar suficiente fundo para nós por seguir garantir a continuidade de nossa celebração na papiamento aqui na Tilburg. Na nossa celebração de 28 de novembro, nosso pastor Jansen lo tei back e cor Faith and Glory lo anima e missa aqui. Riba e dia aqui nós lo tem o projeto de bombicinha, nós está pedindo tour que tem algo na casa que por assim falta, por favor, 13 essa aqui. Por exemplo, bleque tuna, saco de arroz, arinha, spaghetti, biscuit, packet juice, verdura de bleque, etc. Preferivelmente, o produto na aqui será de bleque ou empaquetado. Nós lo coletar essa quinang e repartir essa quinang em temporada de Páscoa para a pessoa na Tilburg que tem necessidade. Na nossa celebração de 26 de dezembro, 2 dias de Páscoa, nós temos celebração com nosso pastor Jansen e cor United Voices of Joy for de Rotterdam. Com a celebração aqui, nós lo wak back riba ano 2021 e tomamos bendição para 30 ano 2022, llenar e carregar com a luz de Cristo que volve a nascer em nosso coração. Depois de nossa celebração de água, turta que é invitar para passar na nossa mesa de boca duche, ave nós temos Johnny Cake, pastete, tert e bolo de anassa. Turna preço de baca flaco. Letter? Não tem tert? Letter. Correção. É tert na da casa. Finalmente, me quero mudar aqui na Rowan, que a Soro ave para nós live streaming. Me quero mudar aqui também nos acolhit Miro, Bruder Angel e nos servidor Kiran Irene. Aqui na cor God's Singing Generation, que a canta Hobby Bonita. Aqui também especial no Steven, que tour dia, tour luna, tem uma danke na Turende, pero está um trabalho impagável para nós aqui não. Steven, nós está apreciado, danke. Danke na pastor Charles Same, que a se ave missa possível para nós. Mas claro, danke na cada de bolso que ave escolhe para bini, escuta a palavra e toma boa bendição aqui na Tilburg. Me quero invitar todo mundo que está disposto para vir dilante, para vir tomar boa bendição com a água bendita. Qualquer irmão que está de fiesta, ou irmão que toma sua bendição para pronto recuperação, ou diz algo específico que quer tomar bendição para passar dilante agora aqui.
Mira, vai qui. Manang na nombre de nos comissão e workgroup, me que desejamos um bom caminho para casa. Corda ku na salida tem e collect na porta, corda laga e algo atrás da comissão. Então, passando o começo de semana, então maneira nós mantivemos na bisa turbia, corda papa Deus tima boso e nós estamos. Señor sea convosco. Señor bendiciona vosotros y va de vosotros. Amén. Señor va vosotros con cariño y muestra vosotros su bondad. Amén. El Señor de vosotros paz y prosperidad. Amén. Y bendición de Dios Todopoderoso, de Tata, Hijo y Espíritu Santo, para arriba vosotros y queda sempre con vosotros. Amén. Você vai na paz. Graças a Deus. Yeah.
Amen.